Wat is er verhaal gebeurd, Milan? En de directeur komt kut te doen. Hey, waar is die boy? Mag ik zoom in? Oh ja, kijk naar ons. Daar is hij. Heb je echt gedaan? Ja, natuurlijk. Ja, waar is hij? Hij moet zijn bek houden, ik zweer. Hij moet zijn bek houden. Hé, maar waar is hij? Gast! Als je fucking directeur komt. Dan gaan we helemaal de moeder in. Ja, scooterbag! Scooterbag! Holy shit! Jij bent geen scooter. Don't fuck with the scooterbag! En drank. En drugs. En drank. En... Gast. Gast, Kijk achter die kinderen aan. smoke weed every day. Waarom gaat hij achter die kinderen aan? We gaan filmen. Ja, natuurlijk. Zit hier gewoon niet film. Stop! En film stop! Let's get the problem! The problem! Cool again! Woo! Woo! Shit, Hey, Scooterbag! Scooterbag!